trekken. Heb je slaap? Of zit er wat dwars? Zit er wat dwars in je keeltje, jongen? Oh jeetje toch. Kan hij dat zomaar doen bij een cabaretier? Hé? Ja, nee, dat kan hij niet. Zeker niet als hij cabaretier. Weliswaar een luis in zijn pels. Ja, maar op wie een boom zit jij nou? Ouders waren ook Amerikaans staatsburger. De voerbakjes zijn weg. Maar dat kan niet zomaar. Hè? Die ruzie tussen hen, ja, die dateert van 2006, is verder opgelopen. Hij is alles, volgens haar en volgens velen, waar hij niet van houdt. Ze is volgens haarzelf luid. Ze heeft gelijk. Ze is queer. Ze heeft een grote bek. Ze is iemand die gewoon zegt dat het een snake oil salesman is. Of zoals ze nu heeft genoemd op Instagram, King Nou, doei doei. A tangerine